Het is voor mij veel belangrijker iets dat de instellingen zich aanpassen aan een generatie, dan dat de generatie zich zou moeten compromitteren aan iets uit het verleden. En ik denk dat dat gewoon is omdat er vandaag ook wel degelijk een alternatief begint te komen. Het is er nog niet, maar het begint er te komen. De kans dat een generatie zich gewoon gaat blijven vasthouden aan een systeem uit het verleden wordt kleiner en kleiner, ook omdat er alternatieven zijn. Binnenkort komt er iemand solliciteren bij een bank of een verzekeraar en zegt: kijk, ik heb dit soort projecten gedaan, ik heb dit soort ervaringen opgedaan. Oh, en by the way, content-wise, ik heb op Udacity dit gevolgd en ik heb daar een accreditatie voor en ik heb Coursera die en die en die gevolgd. En ik zie dat vandaag de dag, dat is helemaal in tune met die nieuwe generatie. Zo'n portfolio gaat misschien veel waardevoller zijn dan gewoon zeggen van ik heb geklokt en geprikt. Hè. En daar gaan volgens mij een aantal clevere bedrijven voor openstaan. Maar op het moment dat dat duidelijker begint te worden, dan kan je wel een totale verschuiving krijgen. Het gaat erom van hoe kun je eigenlijk mensen gaan stimuleren om in die 100-year life constant leergierig te zijn, bij te leren, de openheid om zich constant eigenlijk te verrijken en te maken dat zij zich intellectueel kunnen bijschaven om relevantie te behouden. Dat wordt een enorme maatschappelijke opdracht. Vroeger was groot en schaal superbelangrijk. De bedrijven moesten zo snel mogelijk, zo groot mogelijk worden en daar hadden zij heel klassieke structuren voor om dat op een efficiënte manier te gaan beheren. En de 20e eeuw gaat naar die 21e eeuw en wat zien wij? Het gaat van schaal naar wendbaar. De wereld verandert sneller. En dan zie je dat groot zijn, dat heeft geen nut meer. In een wereld die verandert, dan gaat het over kunnen inspelen en wendbaar zijn. En ik denk dat het voor instellingen net hetzelfde is. Ik denk dat we sowieso naar een maatschappij gaan waar personalisatie eigenlijk gewoon cruciaal is. En je ziet dat als klant en klantbelevenis. Je wilt niet als een gemiddelde klant geadresseerd worden, je wilt eigenlijk gewoon relevante dingen krijgen. Maar in het onderwijs zitten wij nog altijd met gemiddelden. In het onderwijs zitten wij met packages. Hè? En iemand heeft ooit beslist dat als jij een richting in wil die dat later gaat doen, dat dit ongeveer de ideale combinatie is. Dat zijn totaal achterhaalde formats van gemiddelden. En daar zit volgens mij een enorme opgave om dat te gaan herdenken. Ik denk dat we daar vandaag nog maar in het begin zitten. Dat wil ook zeggen misschien dat er in de toekomst een veel grotere flexibiliteit moet zijn als individueel student om pick and choose te gaan doen, een palet samen te stellen en dat je misschien ook veel moeilijker kan zeggen van ja, dat is die opleiding. Nee, dat is dat landscape, dat is die portfolio. Misschien gaat dat moeilijker in het begin, maar zeker naar het einde toe. In het begin heb je misschien als student nog geen idee waar je naartoe wilt, maar gradueel bouw je eigenlijk een portfolio van skills en competenties op. Ik neem het voorbeeld van de gezondheidszorg. Wat daar in de gezondheidszorg aan het gebeuren is een revolutie, omdat wij eigenlijk vandaag op gemiddelden werken en dat een systeem is die helemaal gericht is op de providers, de artsen, de hospitalen. En we zijn in een transitie aan het gaan naar een volledig, de patiënt staat centraal. En die leefwereld van de patiënt. En dat is een Copernicaanse revolutie binnen de gezondheidszorg. En we gaan echt gaan inzoomen op eigenlijk het individualiseren van die zorgen. Wat daar in de volgende 10, 20 jaar in de gezondheidszorg moet veranderen, dat is van een hallucinante proportie, maar daar wordt wel nu volop aan gewerkt. En volgens mij in het onderwijs gaan we net hetzelfde moeten doen. Kijk naar de docenten vandaag de dag. Ja. De complexiteit daar is heel vergelijkbaar met wat er in het bedrijfsleven gebeurt. Hè. Mensen die vandaag in het bedrijfsleven proberen om vast te houden aan wat hun comfortzone is en wat ze kunnen doen en willen doen en hun
Hun silo, ja, die worden vandaag in het bedrijfsleven meer en meer eruit gehaald. Hè. Ik denk dat wij bijna het onderwijs moeten gaan zien als het experiment van hoe wij organisaties kunnen bouwen die nu net aangepast zijn aan die day after tomorrow. Die net die wendbaarheid en die open-mindedness hebben. Het zou jammer zijn dat ons onderwijs, wat toch eigenlijk de basis is van de toekomst, dat we daar eigenlijk blijven vastzitten in systemen uit het verleden. We zouden net de voorloper moeten zijn om creatief na te denken over organisatievormen die net dat soort opportuniteiten gaan invullen. Wat er gebeurt in het onderwijs, zeker hoger onderwijs in de Verenigde Staten, is dat de kost van hoger onderwijs gewoon buiten proporties is. En vroeger betaalde je blauw als je naar Stanford of Harvard ging en dan had je een enorme schuld als student en die moest je jaarlang afbetalen. Maar vandaag zit dat niet alleen bij die topinstellingen, maar ook bij de tweede en derde rangs universiteiten en hogescholen. Het zijn de community colleges waar je een ongelooflijke student debt opbouwt aan een zeer lage kwaliteit. En omdat het daar pijn doet, zie je dat daar alternatieven heel snel beginnen opspringen. De reden waarom Coursera zo ongelooflijk succesvol aan het groeien is omdat daar een heel ander prijskwaliteit aangeboden wordt met een ander technologisch platform. En meer mensen zeggen van waarom zou ik nog zoveel geld spenderen aan eigenlijk middelmatig onderwijs? Het zal bij ons minder pijn doen, daarom gaat het misschien minder snel, maar het is misschien dom van ons om dat niet proberen anders te bekijken en zeggen laat ons nu eens vooruitdenken en laat ons nu eens voorop lopen. En zonder dat het al pijn moet doen, ons eindelijk te gaan heruitvinden om relevant te zijn voor die day after tomorrow.